Check die strijders hier, Mattie. Dit zijn ze. Dit is de ezel. Gruwelijk om te zien. Daar is nog een ezel. Ze zijn ook echt super sterk, hè? Ja, niemand kan zomaar in hun gebied komen. Wolven worden weggejaagd. Zelfs hyena's kunnen niet zomaar een ezel wegkrijgen. Nee. Dus ze zijn ook heel stoer. Ze weten precies waarvoor ze staan. Kijk eens, pony erachteraan. Wat een strijder. Nou, ik heb het idee dat jij nog wel uren bij ze kan blijven. Maar we moeten aan het werk, want ik heb kindervragen voor je mee. We moeten vragen beantwoorden, is goed. Ook Let's leuk. Go. Yes. Doei. Wat vind je zo leuk aan dieren? Wat ik zo leuk vind aan dieren is dat ze altijd gewoon hunzelf zijn. Dus het maakt niet uit, hè, wanneer je komt, ze zijn altijd gewoon zichzelf. En je kan dan gewoon met ze, ja, met ze praten. En ik vind dat je dat gewoon ook moet doen alsof het mensen zijn. Want ja, hun verdienen net zoveel liefde. Blote bras is in town. Iedereen gaat vandaag goed chappen. Kijk hem. Kom gelijk poelen. Ja, kom dan. Oh, yo. En was dat toen je kind was ook al zo, dat je gek was op dieren? Ja, want vroeger ging ik altijd met mijn moeder naar de dierentuin toe. We gingen niet echt naar het buitenland of zo, weet je wel. Dus ja, de dierentuin was gewoon voor mij alle landen in één. En dan kon je ook gewoon dieren leren kennen. Dus voor mij was dat wel, ja, wel iets heel moois dat belangrijk is geweest voor mij. Waardoor ik dus nu nog steeds bezig ben met dieren, ja. Wat is je lievelingsdier? Ja, nee, mijn lievelingsdier is de hyena. Eigenlijk is dat gekomen omdat ik altijd bij tekenfilm zag dat de hyena's een beetje als slecht worden gezien. En ik vond dat helemaal niet. Kijk hoe die aan het genieten is aan Mattie. Wat een strijder. Ik denk ook wel dat het bij een roofdier hoort. Dat je af en toe een beetje gemeen moet zijn en van je af moet bijten. Dus ik kom voor ze op. Er heeft er een scheet gelaten, denk ik. Ik heb een vraag aan jou. Hoe weet jij zoveel over het wild? Ik heb zelf dierenverzorging gestudeerd. Ik heb het helaas niet afgemaakt, dus doe mij niet na. Maar ik heb ook heel veel natuurdocumentaires gekeken. En ik lees heel veel boeken. Dus als ik iets wil weten over de wolf bijvoorbeeld, daar ben ik nu mee bezig. Dan lees ik gewoon een heel boek over de wolf. Soms meerdere stukjes. En dan probeer ik me meer te verdiepen over het dier dat wij zelf ook in Nederland hebben. Ik heb begrepen dat jij ook heel veel huisdieren zelf had. Klopt, ja. Ik had 21 huisdieren. Het waren stinkdieren, sugargliders, dat zijn soort suikereekhoorntjes, een schorpioen, noem maar op. Dus je hebt ze weggedaan? Ja, ik heb ze uiteindelijk wel weg moeten doen, inderdaad. Mis je ze? Sowieso mis ik ze, ja. En de ene erger dan de andere, want daar heb je weer meer band mee dan hè, met een schorpioen bijvoorbeeld. Die pak je niet elke dag op, weet je, dat wil die ook niet. Maar met andere dieren wel, bijvoorbeeld de woestijnvosje, ja, dat was wel heel schattig. Wat is je favoriete dier dat je tot nu toe hebt geïnterviewd? Doei! Was laatst in Suriname, dat was de luiaard. Ik heb hem natuurlijk niet echt geïnterviewd, want hij was veel te ver in een boom. Maar dat vond ik wel heel mooi om te zien. Je komt ook best wel dichtbij ze vaak. Is er wel eens wat gebeurd dat je dacht, dit ging maar net goed? Nou, het ergste wat er is gebeurd is dat een geit in mijn gezicht heeft gespuugd. Oh no, ja. Welk was het? Dat vind ik moeilijk te zeggen. Ik hoop dat hij er niet is. Als je één geit op schoot neemt, wordt die andere heel snel jaloers. Toen ik hem zo oppakte, werd die andere jaloers en die spuugde zo op die geit. Maar het kwam in mijn gezicht, zeg maar. Hoe ben je op het idee gekomen om TikToks te maken? Doei! TikTok was nieuw, Instagram bestond al. En toen het nieuw was, toen dacht ik van, dit is wel leuk. Maar iedereen was aan het dansen. En toen dacht ik van, ik ben helemaal niet bezig met dansen. Ik ben heel veel bezig met dieren. Dus toen dacht ik van, ik ga gewoon video's maken waarbij ik vertel over dieren op mijn eigen manier. Kom een beetje deze kant uit, weekdier, niet bang zijn. Deze pinnen, als ze in jouw been gaan, Mattie, je bent niet blij, geloof mij. Kijk hoe die beweegt. Kijk die patrona, Mattie. Gruwelijk om te zien. Ja toch? Hallo, Karel. De raaf. Daar gaat hij. Gruwelijk. Gezellig. Bezoek. Hallo. Kom maar. Zullen we kijken of we hem terug kunnen brengen? Ja. Denk je nou dat je altijd druk blijft met TikTok of heb je ook nog andere dromen? Nu doe ik het eigenlijk heel veel, maar straks wil ik het gewoon erbij doen. En bij wat dan? Bij een eigen programma. Dus ik wil gewoon echt dierenprogramma's maken of documentaires maken. Dus je wilt eigenlijk televisieprogramma's gaan presenteren? Ja, precies. Over dieren? Inderdaad. Heb je al iets wat je kan verklappen misschien? We zijn voor Zep bezig met de aflevering. Ja. Leuk, dus, dan worden wij collega's. Ja, precies. Toch? Ja. Zullen we nog even wat mooie dieren gaan spotten? Ja, even naar die strijders toe. Ja, toch? Ja, voor die anderen die achter de tralies zitten is het een beetje zielig, dus we gaan die ook geven. Ja, die willen wel wat aandacht. Kijk eens. Oh, die zitten te kakken. Kijk eens, strijders.